Ik heb een school opgericht samen met Dini Goedhart voor de figuratieve schilderkunst. Alleen figuratief. Oh ja, de leuke is dat de school bestaat nu 10 jaar. Dus het is een jubileumjaar. Zo'n 11 jaar geleden zei Peter, ik zou eigenlijk het vak wel door willen geven. Hij heeft nog echt op de ouderwetse manier het vak geleerd op de Rijksacademie in Amsterdam. En dat geeft hij nu dus door op deze manier. We hebben gastdocenten ook nog. Dus ik ben niet de enige die hier les geeft. Maar ik ben de hoofddocent, zou je kunnen zeggen. Je hebt ook een klassieke academie in Groningen. Die doen ongeveer hetzelfde. En er is in Friesland ook een kunstacademie. Maar wij zijn echt gespecialiseerd in olieverfschilderen en figuratieve schilderkunst. Figuratief schilderen betekent dat je naar de waarneming schildert. Dus wat we aan het doen zijn kijken, leren kijken. Wat zie je eigenlijk? Hoe kan je dat op een doek brengen? Er is een 3-jarige, je hebt 3 jaar, dat is de basis. En dan wordt gekeken of je door kan gaan naar de master. En dat is 2 jaar, dus de opleiding duurt in totaal 5 jaar. En het loopt heel goed, dus dat is natuurlijk nog... mensen komen overal vandaan, uit Hengelo, Nijmegen, Arnhem, Friesland. Er zijn dus ook mensen hier uit de buurt, maar ook van ver. Uit Zwolle, Assen, ja, ze komen overal vandaan. Door de coronamaatregelen is het jubileum een beetje in het water vallen. We hebben wel een hele mooie tentoonstelling gehad, die is net afgelopen. Die is in het museum in Dokkum geweest en in Peersens Moddergat. En dat was wel een hele bijzondere tentoonstelling. Daar waren we erg trots op. Met de corona is het natuurlijk helemaal, ja, hier hangt hij. Het is... Ja, dat is heel erg moeilijk, maar we houden afstand en we hebben 1,5 meter en we hebben die schors, die tafeltjes en daar zit dan dat perspex en dan kan je, ja, dus iedereen beschermt tegen elkaar. En die mondkapjes natuurlijk. We maken er het beste van, zo kan je het beste zeggen, ja. Het is gewoon de leukste school om te leren schilderen.